These dark woods in the darkness are taking her down. She's hiding in her own arms. Now the voices in her head shout as loud as the beasts in town. It's making her mad 'cause there's nothing to do about. Oh, candlelight shines its bright as a smile on a summer's night. Oh, there's still hope to make this right without you by her side to take her out of pride and out of her sight. You've seen it in her eyes, the weakness that is feeding you. You know what disguise is, and all that is helping you to feel sorry for yourself, and it doesn't seem to bother you. You're just like everybody else, and what you do is fucking rude. Oh, a candlelight shines as bright as a smile on a summer's night. Oh, there is still hope to make this right without you by her side to take her out of pride and out of her sight. And oh, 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 oh. These dark woods in the darkness are taking her down. She's hiding in her own arms. Ja, want sta je jezelf even voor, wil ik zeggen. Ja, je mag die microfoon pakken. Oké, nou, ik ben Elke, ik ben 17 jaar en ik kom uit Nieuwstad. Oké. Ja. Nou, mijn vriendin woont ook in Nieuwstad. Dus Oké, eigenlijk een leuk feitje. Maar jij hebt ook iemand anders naast je zitten nog? Ja. Goedemiddag, ik ben Daan Schreurs. Ja, jij bent Zo. eerder hier geweest. Dus, Ik wou net zeggen, die is toch bekend, hè? Nog niet zo heel lang geleden ben ik al bij jullie geweest. Nee, ja, want de twee vaste luisteraars, Ja. ja, die kennen je nog wel in ieder geval. Leuk Hey, maar- dat je er bent. Ja, we vinden het ook leuk dat jij er in ieder geval bent samen met Elke. En jullie hebben binnenkort een concert in januari, kan ik zeggen. En Geleen. Inderdaad, we hebben bij Café de Reunie in Geleen op 18 januari, dat is een zondag, om 5 uur 's middags beginnen we. En dan gaan Elke en ik allebei een mooi setje spelen. En we gaan, als het goed is, samen ook nog het podium opklimmen om samen 2 liedjes te spelen. Daar zijn we nu volop mee aan het oefenen. Oké, dus is zo'n hoog podium dan, dat je moet klimmen. En, Ja, dat wordt een flink klimmerk. Maar kunnen we dadelijk wel iets een voorproefje horen? Of zit dat er niet in? We hebben gisteren voor de eerste keer gerepeteerd. We gaan Ja, dit, maar kom op, we gaan hè. het nog, Jullie zijn er niet van niks hier, hè? We zijn hier nu vooral om even van onszelf te laten horen. En we hopen dat we gewoon jullie een beetje interesseren. En dat jullie dan op de 18e komen en gaan luisteren wat we samen Heel te bieden klein, hebben. 30 Ja, seconden. maar Michael en we hebben eigenlijk echt professionals, hè. Dus even goed oefenen, het moet echt goed klinken, hè. Een paar keer Ja, kan toch dingen wel aanpassen. even, kom op, hè. Nee, dat Echt niet. Nee. Johan, Nee, dan ik moet ga dat- Ze zitten nog heel erg van, wat doen we er niet aan. hè. Jullie kunnen Zo'n ons gezicht manier? niet zien, nee. Dat, Nee. Ja, binnenkort komt dus de webcam hier in de streek om ja, laat maar komen. Ja. in de studio. Maar wij hebben jou anders inderdaad geïnterviewd. Elke jouw nummers, waar gaan die een beetje over? Nou, eigenlijk als ik me niet zo vrolijk voel, dan schrijf ik liedjes en dan kan ik daar mijn ei in kwijt. En dan ben ik de rest van de dag wel weer vrolijk. Dus
Oké, dus eigenlijk ben je altijd vrolijk dan? Als je... Jawel, Oké, over het algemeen wel, ja. Kijk, dat scheelt. En het optreden in januari, zijn het vooral eigen nummers of ook covers? Ik ben nu druk bezig om eigen nummers te schrijven, maar ik ben dan nog niet zo heel intensief mee bezig. Maar het zijn dus vooral covers, maar ook 3 of 4 eigen nummers volgens mij. Oké, en daarna, dat nummer wat jullie samen gaan doen, is het ook samengeschreven werk? Of is het wel een cover? Dat gaat een cover worden. Op dit moment hebben we het plan om Take It Easy van de Eagles samen te gaan spelen. Ja, hebben we toch een nieuwtje, hè? Dat is toch wel oké. iets, hè? Ja. En je zegt op dit moment, want wat is er misschien een twijfel tussen een ander nummer? Nou, we hebben nog een beetje zitten twijfelen of het nou Take It Easy werd, of Bridge Over Troubled Water, of Desperado van de Eagles misschien nog. En we gaan misschien ook nog aan iets aan andere cover werken van het bandje Boy, heten ze. En het nummer heet July, als ik me niet vergis. Dus het zijn... Dat klinkt zomers. Nou. Het klinkt zomers, Ja. maar het heeft ook wel weer iets melancholisch. Oké, nou mooi. En misschien ooit een album samen? Daar ben ik helemaal voor. Maar dat zullen we wel zien, wat de toekomst brengt. Dus in het voorjaar komen jullie terug als een duo? Ja, is dat bij deze een deal? Ik weet niet. Ik wil hem best sluiten, maar dan moet ik even elke aankijken. Ik vind het wel mooi, July, het voorjaar. Ja. Ja, dus we komen sowieso in het voorjaar terug. Als het goed lukt, die cover, dan komen we hem een keer spelen. Dat zou ik best willen doen, ja. Is dat een wil ik belofte? dat wil ik wel beloven bij Is deze. goed, dank je. Nou, misschien wordt het wel de Common Limits, maar dan met een langere Kijk, samenwerking. De Ja. Common Limits, dat hoor ik graag. Ja. Maar als jullie je inspiratie, zeg maar, kunnen omschrijven waar jullie muziek vandaan komt. Nou, dat vind ik een lastige vraag, eerlijk gezegd. Ik weet niet, ik heb altijd heel veel naar Direct geluisterd, maar zo'n muziek maak ik zelf helemaal niet. En ik heb met 2 vriendinnen eerst in een bandje gespeeld. En daar heb ik ook heel veel van geleerd, maar daar leer je ook je eigen muziekstijl door kennen. En daar ben ik nu zelf mee bezig. Ja, dus je hebt een beetje je eigen richting ontwikkeld, zeg maar. Om zo te Ja, daar ben zeggen. ik nog steeds mee bezig. Ik denk dat dat wel eens een proces is wat altijd door blijft gaan. Je hele leven eigenlijk, hè? Ja. Dat zie je ook mooi aan artiesten, hoe welke bepaalde stijlen ze veranderen. Kijk naar Anouk bijvoorbeeld, noem maar eens. Ja, is ook zo. Oké, en dan zijn we benieuwd naar wat jij in de toekomst gaat brengen. En wat jullie samen als Dream Team ook in de toekomst gaan brengen. Dus, Dream Team al. Nou, ja, zo ja, zeg. we zullen in ieder geval in juni, of ja, misschien het voorjaar in ieder geval... Het voorjaar, Ja, je hoor. wacht wel heel erg lang. ja, take it easy. Of zit er hè? zoveel werk in? Een half jaar? Nee, Nee, dus. Nee, dus. We hebben net al Elke gehoord. En op deze middag/avond gaat ook Daan Screurs optreden. Welk nummer ga je voor ons doen? Nou, ik ga een nummer spelen wat ik de vorige keer ook in de show heb gespeeld. Little Effort. Het is gewoon mijn eigen grote favoriet en ik speel hem heel graag. Nou, Dus, hij Nou, ik ga klonk jullie in nog ieder een keer geval... mee blij maken. Nou, kijk, klonk in ieder geval lekker in de soundcheck. Dames en heren, Daan Screurs. That's me, the real deal, poet and soul. Waxes self-made gravel road. Looking over my shoulder for the points I miss. And all too afraid of something new. I drink my homemade sour brew and I wash away the taste of a long lost kiss. Despite my little efforts, should've known right from the start that I turned out too tough for the bluebird in my heart. With every broken dream of human desire, the skin gets thicker and the walls grow higher. I take my bitter walk with more hope shattered. I cover myself in mysteries to hide all of my insecurities and let the beacons of destruction slide down Jacob's ladder. Despite my little efforts, should've known right from the start that I turned out too tough for the bluebird in my heart. Despite my little efforts, should've known right from the start that I turned out too tough for the bluebird in my heart.
I keep wishing and waiting for the one who takes the time to read me poems, not nursery rhymes, to find some understanding and feel some trust. All too faded, something new. I drink my homemade sour brew and I wash away the taste of a long lost kiss. Despite my little efforts, you'd known right from the start that I'm turning out too tough for the bluebird in my heart. Despite my little efforts, you'd known right from the start that I'm turning out too tough for the bluebird in my heart. That I turned out way too tough for the bluebird in my heart. Daan Scheurs. Ja, onze beetjehuisartiest van het laatste tijd, hè? Ja, nou, ja, omdat Ja. de tweede keer toevallig hier is. Ja, dat, ja. Dankjewel. Lekker feel good nummer. Ja, is het een feel-good nummer? Ja, ik vond het wel lekker. Ja, ik kreeg er wel energie van, moet ik zeggen. Mag ik zo eerlijk zijn, ik vergat de tekst zelfs in het laatste. Ja, dat moet je niet zeggen, man. Ja, dat zo is- eerlijk mag ik zijn. Maar fijn dat het nog goed klonk. Nou ja, dat is, nou, wat ben je toch een eerlijke jongen. Ja. Ja, dat is slecht hè, dat ik dat zeg. Af en toe een beetje te eerlijk, hè? Maar dat waarderen wij hier wel in de Roespop Show in ieder geval. Zeker weten. Dus, ja, dat is check op 18 januari in Café de Reunie in Geleen. Helemaal gratis. Check ook Facebook van Café de Reunie voor meer informatie. Dit was dus een heel klein voorproefje. Inderdaad.